voor weten zelf niet wat de bedoeling is. Maar we hebben hier een topartiest in de hoofd zitten natuurlijk. Wij kennen niet onze band. Dat moet Heller kennen. Band! En voor dan spelen allemaal niet samen door de erg. Nee, dat is mooi. Ja, publiek! Is het publiek er klaar voor? Oké, live. Live. Ik zing met een goed. En zing met. Gewoon langzaam beginnen met de punten. Sher Koper, 19 punten. Zwoer Koper, tot en met ook 19 punten. Slagwerk vond ik het allerbeste vandaag, 24 punten. 19 punten. Muzikaliteit 18, ik denk dat het met name aan Peter Kunst slikt. Ja, en Baandig met 21 punten. Ah, dat is de marge natuurlijk. Kloterieën, 18 punten. Ja, en Swan Tony, die hoort eigenlijk lastig, dan hoor je met een manskel met lange horen en een knipogen. Dus ik heb dat met 11 punten beoordeeld. Ja, de diversiteitsfilm een beetje tegen, maar toch 10 punten. Geweldig. Dan kunnen ze samen moeten op 111 punten en ben ik. Ook goed. Het is niet wel toeval. Echt ongeweldig, echt geweldig. Ik ga op een papiermuziek pony, maar en dan is het niet hoog aan de ceremoniemeester.